Alfie, Katin Euro, a Neil Shachet. Dilly, van mij Janu Gu Harish is 3 uur getunig in Gaelic. Zou ik een met Jerry gehoor me bra? Zij gaski in tenem het 3. Wel, ik zin eentje nog. Va, van mij Garish in story ik kuchulen en gaskach uitdag. Nisje, trood, bij uw femiger joch als Jane of Sintje vriend. Ik zie orange ma. Hi Alfie, kom er gaan gaan gaski. Van mij Gidoch een kiesje te graag met een vrouw sectuurken. Ha nog eens zeggen, je kunt harisch le gaski geis bijna gaski. Hein hien Florini Gouil. Maar een bier gaat tapis wijsje, ha wie een bruinse childog wie gaat forsten nog. Het misje le gaski kuul me ha. Agus le run rig. Wel, sé mollig ma ha sin cúteach. Is imig neach a hirtín go gaelig díadach ar scan an árans den cuireman achgasin. Agus a fisa me cheonach. Ha ceil láidir achgar is in an scianach. Stiet wie geen Luke. Ik wil space houdetje ak het raskach no, banagaskach. Zeer wie kan been zijn mouwig, een goede parent. Ik er een misnach, een koets konje, och er tra uw en traveen na gaelig, naar de haasjes na hochgeten. Maar ha femi misje mallige hier aan de goede teachers uitje, de verrasnig shen, een zaak, gagalike vriend. Ach, tapelaat. Zo goed, Alfie. Ga me een molly en het scriptig in ruit, vat de me blione. Van de ha, toen je naar G gauw het kan nes laatje dan een zo orange, heb je gaudisch kan deursje John echt. Hoe zijn vissen raas van takrigakken, met de gauw. Agus get nach door zijn een tuime baarste. Ga ik hem alleen. Beit is in het taaschog en een plannige uren kunt taal. Has je een scanjo, mail over necht. Maar wanneer ik er een goede doen je immert in een waaf en niet een operator. Tapen de voelen. Het joh haantje.